We moeten anders gaan nadenken over succes. Misschien voel je het zelf ook. Is het nog wel van deze tijd? Om voor geld of macht kapot te maken. Wat ons alle dierbaar is. What they've been telling you the whole time is a pile of Miljoenen mensen en bedrijven bouwen al aan iets anders. Ze nemen met moed verantwoordelijkheid voor de wereld om ons heen. Niet perfect, Maar wel begonnen. Aan welke kant van de geschiedenis wil jij staan? We voelen het. We weten het. We praten daarover. en iedereen heeft een mening. We weten waarom. De vraag is hoe. Hoe gaan we over tot actie? Hoe vinden we de moed om ergens voor te gaan staan? Hoe bouwen we organisaties Die echt van betekenis zijn. Die onderdeel zijn van de oplossing. In plaats van het probleem. Afgelopen jaren spraken we duizenden mensen die dit al doen. En het goede nieuws, We weten hoe het moet. 6 bouwstenen met concrete handvatten. Dit is de impactformule. In 6 afleveringen nemen we je mee en hoe je meer impact kunt maken in je werk. Doe jij mee?